Goedemiddag, we staan hier nu op Zijl in Dokkum en ik wou de groeten doen aan alle Amelanders die hier in Dokkum niet bij binnen. En dan voornamelijk mijn moeke die zit te zien. Ik wil graag de groeten doen vanaf de Admiraliteitsdagen aan Willem Vlaanderen. Dat is een politieman hier, ik vind een hele goede politieman. En ik wil hem toch even een pluim geven voor alles wat hij voor de stad Dokkum heeft betekend. Groeten uit Dokkum. Ik wil de groeten even doen aan mijn zoon Matthijs. En dat zit er helemaal net leuk vinden, denk ik. Maar die gaat hier van Jan het feest in en met zijn vrienden en zo. En ik hoop dat er een protte willen heeft. Hallo, groeten aan mijn moeder. En Jikkie Nicolai en Volbert Nicolai. Nou, bij deze de groeten van al het publiek die hier is op Admiraliteitsdagen. En ik hoop dat de mensen een hartstikke mooie dag hier gewoon hebben. En veel plezier nog de komende dagen. Groet aan Gerard. Nou, ik wil iedereen de groeten van u Dokkum hier. We zullen eens even bungee roeien. En de toeter staat erbij en we zijn de jokers. Dat wordt helemaal goed komen. En ik wens je met een soort succes daar. Ik wil de groeten doen aan Wilbert Kok en Bouke Jelmer. Goedemiddag, we zijn de familie Poelstra. Ik wil de groeten even doen aan Litse Helle. En even aan Janus. En aan de hele familie van erbij en de hele familie Karperaal. Ik doe je de groetjes aan Beppe Tineke. De groeten dan van Peter Rood en Lilian Rood uit Hooggaspel. Wij komen uit West-Friesland. Wij zijn te gast in Dokkum in het sfeervolle plaatsje in het hoge noorden van Friesland. Nou, ik wil de groeten aan mijn mem die in Dokkum en het is lennig. Dus daar moet ik de groeten van doen. Ik wil de groeten doen aan iedereen die hier naar luistert. Even live vanuit de Admiraliteitsdagen. En veel plezier. Groeten uit Dokkum. Ik wil de groeten doen aan iedereen in Verwoorden en speciaal aan mijn familie. Dankjewel. Hoi hoi. Ja, Dokkum is beautiful. Ik doe de groeten aan Jessica Post. Goeie. We willen graag even de groeten aan de familie Plooikens. En even aan Beppe Tineke natuurlijk. Hè. Nou, groetjes uit Dokkum. En Joen om een hamburgerbuus komen. Slaag erbij inderdaad. Dat Joen. Ja, de groeten uit Dokkum. Aan alle bekende vrienden. Goeie. Ik wil graag de groeten doen aan mijn huid en mijn vriendin Diana en mijn broers.